De zogenoemde flexflitspeel bij Boerum is al binnen een dag doelwit worden van vandalen. Nacht kniept een onbekende de mobiele installatie in de brand te steken. Hoe groot de skee is, wordt toch onderzocht, zei persofficier Agilles Damen van het CVOM, de instantie die de flitspelen beheert. De leverancier die gaat dat inspecteren en die gaat dan vaststellen wat de schade is. Wat we in ieder geval wel weten is dat die nog gewoon functioneert. Het is wel eens eerder gebeurd, maar dat het zo snel gebeurt, dat hebben we nog niet gezien. Hij stond er net een dag. Er bestaat een grote kans dat de mogelijke dierders op film fastlijn binnen. Op de flitspeel zit namelijk een bewakingscamera dat automatisch aangeeft als hij dichtbij komt. Ja, die beelden gaan we uitlezen. Uiteraard doen we dat in samenspraak met de politie, want we zullen ook aangifte doen van vernieling, dan wel brandstichting of een poging daartoe van de flitspaal. Jaco Kingma, dat het vlakbij een bedrijf had, is net te spreken over de actie. Ja, ik vind het heel jammer. Ik ben heel op zich wel blij dat die flitspaal hier even staat. Het is maar tijdelijk, het is 2 maart. Ik denk dat het een hele goede locatie is, maar het is best wel gevaarlijk hier op deze kruising. Er gebeuren veel ongelukken en het is een gevaarlijke situatie voor fietsers. Nee, we houden zeker niet op. Kijk, die flexflitsers die dienen de verkeersveiligheid. En in dit geval was er sprake van een risicovolle situatie voor een kruising. Daar zijn vaker aanrijdingen geweest. Dus we blijven wel doorgaan met snelheidshandhaving.